maar een plaatsje vind ik niet. Zet een bril op een vriendhof, want het doet me te lang. Ik zet een bril op een vriendhof, daar kost me geen van. Moet ik toch nog door met wien en je auto? Je kunt zo'n ding in nergens kwijt. Een man die zag nog jonkjes beter met een vogel, en dat ben ik toch gar niet zien. Ik dacht je zet hem in zijn deurgarage, dan keer ik tenminste door. Dat was op me geen reen van eerste tot de heen, nog dolle minstens 3 uur. Zet hem dus op het friethof, want het doet me te lang. Ik zet een bril op het friethof, dat kost me geen van. Ik zet een bril op het friethof, lekker koud in de stad. Ik zet een bril op het friethof, ik heb het kans gehad. Ja, nu zijn we klaar voor de vastenavond. En houdt die kooi wel eronder. Ik voelt jij niet op dansen samen, ik ben er stegen. De wolken buiten zie jij. Nog even aan de mol, ze granen door de regen. Maar gauw en jij mijn haar doorheen. Ik dacht ik ben zo'n muis tussenin, verdoor die gemeen niet hoor. Zo jij dat in de streek, de kaap is niet echt leeg. De pakking is altijd vol. En doe met z'n allen. Ik zet een bril op het friethof, want het doet me te lang. Ik zet een bril op het friethof, dat kost me geen van. Ik zet een bril op het friethof, lekker koud in de stad. Ik zet een bril op het friethof, ik heb het kans gehad. Kans gehad. Hey, hey, jongen. Bam! En klaar. Wat wou je nou nog voor doen? Ik heb even 2 bejaarden. Die neem je pikken. Die 2 bejaarden zijn mijn opa en oma. En ze heten zo. En zij. Daar komt het. Want de wonder is afgelopen zien. Met de bezoek van bejaarden. De nummer is Bezoek en zij. Zo en zee, die zaten samen bij de VND. Aha, dat is het idee. We mogen gezellig als leven keek. Op een zakje, Joe was die even het portemonnee. Aha, heel vol zijn nee, dat was net van een leuke day. Joe en Jay zaten samen schoenen de puree, want de volgende day
allemaal fucking met show en shake. Show en shake, show en shake, show en shake, show en shake. Dankjewel. Wacht even. Leuk en aardig. Maar dat doet mij natuurlijk niks. Maar dat nog niks met de carnaval te maken. En daarvoor wil ik even aankondigen. Een hele goede carnavalist. Bekend van Radio Malpatoni. Dames en heren. Laten we gaan naar voor Jackie Baggen. Goeiedag, Jackie. Oh, zeker. Had ze toch nog even tijd gekregen om even heen te komen met kantaren? Ja, vind het fijn dat ik jij mag zien. Als ik zeg hakken, dan zeg je... Hallo, zeker. Vlieg maar erin, daaronder! Oei, oei, oei. Nee, Jackie, we gaan hakken takken. Ah, ja. Hakken takken, ballen ballen, ja we gaan